De eerste brief aan de Corinthiërs. Hoofdstuk 10. Ik wil, broederen, dat je me goed weten dat uw voorvaders alle jaren onder de wolk west hebben, en alle jaren terug de zee gaan binnen. En alle jaren binnen die doopt in de wolk en de zee, dat ze jeden tenij bij Mozes. En alle jaren hebben ze hetzelfde geestelijke eten gehad. En alle jaren hebben ze hetzelfde geestelijke drinken gehad, want ze dronken uit een geestelijke rots, die mij haar meegang, en die rots wie Christus. En toch moest God van de meesten van haar niet hebben, want ze waren delslijn in de woestijn. Die dingen binnen dus een voorbeeld voor ons, als waskoging, dat wie net wat verkeerds begeren zoenen, like als zij dat dienen. Wordt echt geen aangode tjenners, like als gewoon van harren. Zat beschreven stiert, het volk gang zitten om te eten en te drinken en gang oorijn om te douchen. Let us echt geen ontucht doen, like als gewoon van harren dat dienen. En 23.000 voelen op één dag de del. Let us echt de Heer net verziekje, like als gewoon van harren dat dienen. En ze waren de bieten terug de slangen. Wrok je echt net zien God, like als gewoon van harren dat dienen, en ze kwamen om terug de verdeerengel. Dat is harren oorkomen als een voorbeeld voor oren, en het is opgeschreven als een waskoging voor us. En ta us is de eind van de eeuwen komen. Daarom, wat meent dat er stiert, let die oppassen, dat er net valt. Daar had je hem geen verzieking aantaast die te zwier is voor een meisje om te dragen. Maar God is trouw. Hij zal net toelaten dat je hem zo slim verzocht worden dat het je me oermansk wordt. Maar hij zal met de verzieking echt de uitkomst aan, zodat je me het uithouden kennen. Daarom, mijn lieve broederen, gaan de Godsdienst uit de wei. Ik spreek daar jemme als tien verstandige mensen. Oordeel je zelfs over wat ik zeg. De beker van de tankzissing, dat wie de tankzissing oor uitspreken, is dat net een meenskip met het bloed van Christus? Het breed dat wie brekken, is dat net een meenskip met het lichaam van Christus? Omdat het één breed is, binnen wie, hoe machtig ik, één lichaam. Want alle jaren hebben we deel aan het ene breed. Zocht naar het Joodse volk. Hebben ja die de offers eten geen meenskip met het altaar? Wat wil ik daarmee zeggen? Dat een offer aan de aangoden wat betjut? Of dat die aangod zelfs wat betjut? Nee, maar wat de heidenen offer je ze aan de kweergeesten en net aan God. En ik wil net dat je mijn meenskip met de kweergeesten aangaan. Je kan net tegelijk de beker van de Heer drinken en de beker van de kweergeesten. Je kan net tegelijk deel hebben aan de tafel van de Heer en aan de tafel van de kweergeesten. Of zoenen wie de Heer oergunstig met je willen. Zoenen wie vaak sterker wezen als hij. Alles is tasteen. Wis, maar net alles docht goed. Alles is tasteen. Wis, maar net alles bouwt op. Ligt geen een zijn eigen belang zietje, maar dat van de oren. Alles wat op een merken verkocht wordt, mag je me eten, zonder daar om het gewisse op in te vregen. Want de Heer Sinus is de ierde en alles wat erin is. Als een van de onleeuwigen je me noeget en je me willen daarheen gaan, eet dan restig alles wat je me vastzet wordt, zonder daar om het gewisse op in te vregen. Maar zijt eens je me, dat is offervlees. Eet er dan net van, om hem die te witten dien had, en om het gewisse. Ik bedoel net je mijn eigen gewisse, maar dat van die oren. Waarom, zulst u vragen? Zul ik nou mijn christelijke vrijheid beoordelen litten, troch orenmans gewisse? Mij eet, waarom wordt er kweer van mij sprutsen, om wat dert ik God voor tankje? Daar zes ik dit op. Liekevolle of je me nou eten of drinken of wat oors doggen, je me matte alles dwaan ter ere van God.
Lis het leeuwen niet in de wei, noch voor Joden, noch voor Grieken, noch voor de gemeente van God. Ik beziek je sa ek in alles om het alle jaren naar het zin te dwaan en ziek je net mijn eigen voordeel, maar dat van de grote menigte, dat die behouden worden mij. Hartstik 11. Volg je mijn voorbeeld, likos ik ek Christus sinnes volg je. Ik prijs je me, dat je me in alles mij in aandenken hadden, en de oorleveringen hadden, likos ik die aan je me terugjoen heb. Maar ik wil dat je me dit goed witte. Christus is het hart van elke man, het hart van de vrouw is de man, en het hart van de Christus is God. Elke man die bidt of profiteert mij wat op een holle, maakt het zijn holle te schande. En andersom, elke vrouw die bidt of profiteert zonder wat op een holle, maakt het haar holle te schande. Het is lieke slim als wanneer het haar de holle keels keert wie. Want als een vrouw net wat op een holle docht, moet ze haar hier ek maar aanknippen litten. Als het likwijls een schande voor een vrouw is om haar keel knippen of skeren te litten, dan moet ze ek wat op een holle dwaan. Een man hoeft de holle net te bedekken, hij is Gods beeld en streelt zijn heerlijkheid aan, maar de vrouw streelt de heerlijkheid van een man aan. Want net de man is nomen uit de vrouw, maar de vrouw uit de man. De man is ommers ek net schepen om een vrouw, maar de vrouw om een man. Daarom moet de vrouw een teken van macht op hol hebben om de engels. En doch is in het christelijk bestel nog de vrouw zonder man wordt, nog de man zonder vrouw. Want likos de vrouw uit de man makke is, zo komt ek de man terug de vrouw te wraad. En alles komt uit God. Geen maar bij hemzelf te reden. Jouwt het voor dat een vrouw zonder wat op een holle ta God bidt? Leert de natuur zelfs je me ek net dat lang hier een schande is voor de man, wils dat een ere is voor de vrouw. Het hier is haar ommers als een wale joen. Maar als iemand meent dat er hier striderage om meidje moet, us wenst is soks net, en lieke min de gemeenten van God harres. Nood ik je met deze voorschriften jou, moet ik je me lekje dat je me geer komen op een wijze die meer kweer docht als goed. Want om te beginnen jaar ik dat wanneer je me geer komen als gemeente, der partijen onder je me binnen. En voor een part leeuw ik dat ek wel. Want er moeten wel spjaltingen onder je me wezen, dat on het licht komen mij waarvan je me betrouwd binnen. Zat je me nou geer komen, is dat net het eten van het nachtmeel van de Heer. Want bij het meel eet elk zijn eigen eten op, zonder te wachten, dat de ene had honger en de andere is dronken. Hebben je me dan geen huizen om te eten en te drinken? Of veracht je me de gemeente van God en willen je me haar die niet hebben te schande meidje? Wat zal ik je me hiervan zeggen? Ken ik je me prijsje? Hierin wis net. Want zelfs heb ik bij oerlevering van de Heer ontvangen wat ik je me weer terugjoen heb. De Heer Jezus nam in de nacht dat er oerleveren waard breed en nijter tanke hier breek er het breed en zei, dit is mijn lichaam voor je me. Doch dat ta een aandenken aan mij. Al liksa nam er ek de beker na het eten en zei, deze beker is het nieuwe verbond dat vast leidt in mijn bloed. Doch dat zou vaak je met daaruit drinken ta een aandenken aan mij. Want elke keer dat je me van dit breed eten en uit de beker drinken, verkondig je me de deur van de Heer komt. Daarom, wat op een onwaardige wijze van het breed eet of uit de beker drinkt, die bezoenigt hem aan het lichaam en het bloed van de Heer. Een meeske moet hem zelfs dus onderzoeken en zal van het breed eten en uit de beker drinken. Want wat eet en drinkt zonder daarmee te rekenen dat het lichaam van de Heer is, helpt mij sok eten en drinken een oordeel oer hemzelf.
Daarom binnen der onder jemme safvolle zwak en ziek en binnen der gans verstoorn. Maar als wie rjochtdij hadden oer uzelfs, zoenen wie net onder het oordeel vallen. Nood wie likwijls troch de Heer oordelen worden wie kastijd, dat wie net met de wraad veroordelen worden. Daarom, mijn broeren, als je me geer komt om te eten, wacht je dan op een war. Had ien honger, dan moet er thuis maar eten. Dat je me net onder het oordeel vallen als je hem geer komen. Het oren zal ik regelen, zo gauw ik kom. Hartstuk 12. Van wat de geest jouwt, broeden, wil ik je me net onkundig litten. Doet je me nog heidenen wenen, dat witte jem skoon, lieten je me jem blindwij meeslepen naar de stomme aargoden. Daarom verkleer ik je me nou, net ien die spreekt onder de invloed van de geest van God, zijt vervloekt is Jezus. En net ien kan zeggen, Jezus is Heer, behalve troch de Heilige Geest. Wel is de verskaat van jeften, maar het is dezelfde geest die ze jouwt. Ek is de verskaat van tjensten, maar het is dezelfde Heer die je daarta aanwiest. En er is verskaat van werkingen, maar het is dezelfde God die alles in alle jaren werkt. Maar aan en elk wordt doen dat de geest in hem aan het lucht komt, ten nut van de oren. Aan de ene wordt ommers een wet van wijsheid doen, troch de geest. Aan een oren een wet van kennissen, nevens dezelfde geest. Aan een treden wordt leeuwen doen, in dezelfde geest. Aan weer oren jeften om zieken beter te maken, troch de ene geest. Of om wonders te doen, of om te profeteren, of om geesten te onderscheiden, of om in allerhande talen te spreken, of om die talen uit te lezen. Dat alle jaren is het werk van één en dezelfde geest, die aan elk in bijzonder zijn jeften tapartet, zat er dat maar wel. Het lichaam is met al zijn leden één geheel, want alle leden van het lichaam, hoe machtig ek, binnen mijl kwar één lichaam. Zo is het ek met Christus. Wie alle jaren, Joden en Grieken, slaven en vrijen, binnen om sa in één geest doopt, dat wie binnen één lichaam. Alle jaren hebben we van één geest te drinken krijgen. Een lichaam bestaat nou immers net uit één lid, maar uit gans leden. Stel de voet zei, ik ben de haan net, en daarom jet ik net bij het lichaam. Jet er dan net lieke goed bij? En stel het eer zei, ik ben het eeg net, en daarom jet ik net bij het lichaam. Jet er dan net lieke goed bij? Als het hele lichaam eigen wie, waar zou het gehoor keren? Als het hele lichaam gehoor wie, waar zou er ook keren? Maar het stiert er zo voor. God had de leden elk voor oor haar plakjoen in het lichaam, liek als hij het willen had. Als je alle jaren meien waar één lid wienen, waar zou het lichaam keren? In feite binnen er wel gans leden, maar toch maar één lichaam. Het eeg kan net in de hand zeggen, ik heb geen verlet van die, en liekemin de holle in de voeten, ik heb geen verlet van jemme. Krijgt hoors om. De leden van het lichaam die het zwakst liekje, kunnen minst mist worden. En de leden die bij u het minst in ere binnen, behandel je wie met groter ere, en uw leden die net in onschen binnen, jouw wie helte meer onschen. Wilst uw oorleden daar geen verlet van hebben. Nee, God had het lichaam zo geersteld dat er aan het mindere meer ere joeg. Dat er geen twaspeld in het lichaam wezen zou, maar dat de leden al liekevolle nooit van elkaar steen zonen. Als één lid leidt, leien alle leden mee. Als één lid ere wordt, binnen alle jaren bliet mee. Jimme nou binnen het lichaam van Christus, en elk apart een lid daarvan. En in de gemeente had God allerhande mensen aansteld. Allereerst apostels, twat profeten, tret leraars, vierders binnen der krachten om wonders te doen,
dan jeften om zieken beter te maken, mensen om te helpen, mensen om leiding te gaan en die allerhande talen van de geest spreken. Alle jaren binnen het dags geen apostels, alle jaren binnen het dags geen profeten of leraars, alle jaren kunnen het dags geen wonders doen, of jeften hebben om zieken beter te maken. Alle jaren spreken dags net in talen, alle jaren lezen dags net uit. Je moet naar de heegste jeften stribje. Maar eerst wies ik je een wij die daar nog boppen uitkiet. Hartstikke tretjen. Al spreek ik mij de tongen van Engels en meesken, als ik de leefde net hier, wie ik een boenzend bekken of een galmjende gang. Al wie het me joen om te profeteren, en koe ik alle geheimen en alle wetenschap, en al hie ik alle leeuwen om bergen te verzetten, als ik de leefde net hier, wie ik niet. Al joeg ik al mijn goed wij voor de ermen, ja, al joeg ik mijn eigen lichaam om verbrand te worden, als ik de leefde net hier, joeg het me alle jaren niet. De leefde is langmoedig. Vriendelijk is de leefde, ja, is net oergunstig. De leefde pronket net, ja, is net grutsk. Ja, is net onvoeg. Ja, ziek het haar zelfs net. En ja, is net gauw rekken en brengt het kreeg net in rekken. Ja, had geen nocht on onrecht, maar ja, is blied met de weerheid. Alles kan ja verneren. Alles leeuwt ja. Alles hoopt ja. Alles kan ja dragen. De leefde giet nooit verlen. Profeteren? Het houdt een keer op. Spreken in vreemde talen? Het verstommet een keer. Kennissen? Het houdt een keer op. Want onvolslijn is uw kennen. En onvolslijn is uw profeteren. Als nou het volslijne komt, is het dien met het onvolslijne. Doet ik een lieds ben wie, praat ik als een ben. Dacht ik als een ben. Redeneer ik als een ben. Nou ik een man worden ben, heb ik het benlijke aan de kant dien. Nou sjoggen we nog onduidelijk in de spiegel. Maar dan eig in eig. Nou ken ik onvolslijn. Maar dan zal ik volslijn kennen. Like als God mij ken. In één woord, drie dingen bloeien voor altieten. Leeuwen, hopen en leefde. Maar de grootste daarvan is de leefde.